Ook goed zo'n binnen de gemeenteraadsverkiezingen 2026. De meeste partijen halen schoftsjelien bekendmaken waar voor hun partij de listloeker is. Voor de FNP van de gemeente Maasdrift-Friesland is dat Bert Koonstra. Hij is op dit moment wethouder, maar hij is nou echt listloeker van deze partij. En hij is hier bij u. Bert, goedemiddag, welkom. Ja, met je. Ja, Fjouwerjelien had misschien wel de beste verkiezingen ever west van de FNP van Noord-Friesland. Jou tot de komende tijd ik druk? Nou ja, je zei de beste. Misschien komt de beste er nog wel aan. Dat nou daar. Dat is weer. Maar Fjouwerjelien wie aan die alle soepboerlistloeker. Hij kreeg door, ik heb het even nice, 2200 zonder stem. Hanneke Jouten 681 en Bert Koonstra 242. Ja, door haast het vertrouwen wel kregen van de partij. Had het een meisje bij die rol van de Auronieren? Hoe is dat? Hoe gaat dat? Hoe komt dat tot stand? Nou ja, het is heel simpel. Je vrije natuurlijk benaderio en je had er mijn kwam en dan werd er een lijst gesteld. En daar heb ik gewoon een speciale commissie voor. En vanuit die commissie dan werd er in ieder geval een voorstel dingen. En ik heb in ieder geval mijn ruime meerderheid had ze daarin aannam. En maar via het netje, het is natuurlijk teamwork. Wat er nou existeert is een FNP, een top 10 gaan we deel zetten. En dat is ook een heel verskate top 10. Dus linksom, rechtsom, meestal van 23 tot 60. Dus ben ik goed voor 10 wurgen. En ik denk als dat ik station van, en daar ben ik heel groot op. En dat ik deze ploeg loeken mij als listloeker. Ja, want die hebben er echt wel wat naaienmeester bij? Ja. Of net? Ja, wij hadden een naaienmeester, maar hebben we erbij. Wij hadden ook een student bij, 23 hier. Nou, die jongen die zit ook mijn hele hoor blik. Dus dat is heel belangrijk. Aan de andere kant gaan we en Fjouwerjelien natuurlijk hebben we goed geïnvesteerd. Oftewel toen hier een mooie jongenlist en naaienlist. Ja. En we gaan wel zijn van die continuïteit en stabiliteit willen we wel vasthouden. Want deze mensen hebben ook een heel soort ondervinding. Ja, want ik denk dat die in Fjouwerjelien als FNP wel een beetje uit de stof wijkropen binnen. Daarvoor weer het toch, mijn beeld een beetje, het was het zitten, wat een stoffige club. Er het soort van jong geweest, die binnen actiever toen op social media, wat denk ik een heel productief die had. Gaat dat is dit hier op deze manier weer verder terug? Nou, wij gaan het gewoon continu terug. Hè. Wij zijn gewoon Fjouwer hier bij zichtbaar, zowel op de socials en werden. En dus dat zal net wordt veroordelen. Alleen je zit nog wel in verkiezingsmodus. Iedereen rekt in verkiezingsmodus. Dus er zal wat extra aandacht bij. Nou hast was jij er onjoen keer in deze studio dat dit een wethouder is die graag terug in wil. We houden hier hebben de FNP die is landelijk gang. Dat doe je eerst heel bewust toen. Hebben we er word ik wel zo gewoon van dat wil ik net in mij, want ik heb hier nog een soort werk te doen. Nou komen de verkiezingen erom vanzelf. Dat best nog net wethouder vanzelf. Dat moet dan al hier nog. Ja. Maar goed, slag het tot wel. Waar was dan met terug in? Want dat doet dan uiteindelijk echt als wethouder, maar wel vanuit de club wij als FNP. Hoe gaat dat? Wat voor beeld? Ja, nou ja, dat is natuurlijk de verkiezing bepaalt alles. Hè? Ja. En ik bedoel, de kiezer die stemt 18 maart en die houdt on. En wij proberen als partij en wij als FNP natuurlijk om zo goed mogelijk ons programma en ik uw speerpunt naar voren te brengen. Op het moment dat het Safir is, dan moet je hoe is die kaart scoren. En vanuit daar wij kiezen van hoe ga je coalitie vormen. En daar komt dan ook wethouders bij. Hè? Dus dan best pas in de tweede stap. Ja, maar daar hebben we Dolo niet dacht. Nou ja, ik bedoel, ik draai er net omheen als zeg maar dat deze parfum past als een jas. Laten we dat voorop stellen. Dus ik bedoel, en het goed en wat je goed voortzetten kunnen, zou het net verkeerd zijn om te zeggen van oké, die continuïteit kun je horen. Maar ja, ik vind het nog wat te vier, hè, want je weet er net hoe het komt. Dan ben ik natuurlijk orenmogelijkheden. Hè. Je hebt orenparfums, je hebt energie, je hebt financiën, je hebt sociaal domein. Dus dan maar we zien van als het Safir is, wat uitslag bepaald had. Hoe gaan we nou verder? Ja, maar we dromen even. We dromen even naar de verkiezingen. En ik denk dat de FNP best wel weer een grote partij wijzen zal in de Maasdrift-Friesland. Dat denk ik. Dat denk ik. Hè. Dat je daarbij jaren, dan moet er inderdaad ook weer, meestal gezocht worden. Dan ben je zo in ieder geval weer paraat, zeg ik maar zeggen. Nou ja, ik ben de kandidaat wethouder vanuit de FNP heen, dus ik ben paraat. Ik sta paraat en ik had nooit onder stoel of bank ga ik het kunnen van en wat mijn ambities binnen. Dus daar ben ik heel helder en duidelijk in. Alleen het bloot ek in een nieuwe coalitie, bloot Teamburg, je moet er wat gunnen en dat is dan een heel verhaal. En daar heet aan mijn kwam roer. Ja. Dan kun je zelf daar hier en alles was te doen. En hij is zo even omsjeest naar de oude Fjouwer. Nou ja, als FNP en als wethouder van FNP. Ja. Ben je tevreden hoor? Ben dat highlights? Dus zei ze dat hebben we goed dingen of dat je oors moeten? Ja, ik denk wel als ik het weer omsjoeg en dan word ik net alleen nog op mezelf als wethouder, maar gewoon hoe we het hebben als FNP dingen. Maar mijn collega Jouter vanuit de FNP wij hebben wel hele goede dingen deel zetten. Laten we het wel voorop stellen dat hij een coalitie vernedigen. Dus ik krijg zei je mag kwam er wat gunnen, dus ik zei hij u daar wat in gunt, maar ik kan toch wel zien dat we een beste stempel in het portefeuille wijn gaan.
Meerskap, met dorpen Wiekenvoers bijvoorbeeld hebben we een goede setdingen. We verzorgen dat verenigingen et cetera beter geïnstalleerd worden en of positioneerd worden, zo mag ik het zeggen. Ik vanuit sportvereniging wij. En ik denk dat wel heel goed west is van. Wij praten hier over zaken die wij uitvieren kennen. Ja, we hebben de rechter kreeg van dat je ziet even op thema burgemeester Kramer. Die roemde toch ook wel een beetje de meerskap. Nou, dat is volgens mij een item wat in het programma staat van de FNP. Wat hij goed oppakt heeft. Dan kreeg ik een aantal zaken. Nou, we hebben die dwarfsvertegenwoordigers, of dwarfcoördinatoren. Ja, dat is Goudburg, hè? Ja, precies. Ja. Dat wie ik wel een idee volgens mij die ooit uit de hoer kwam van ADL. Klopt. En daar hebben we succes mee gewoon. Dat gaat trouw dan? Ja, die dwarpencoördinatoren die ben ook zeg maar echt inborgd in het gemeentelijke systeem. Oftewel van in die organisatie. Dus juist dat de dorpen, die dorpencoördinatoren heel goed vinden kennen. Zij zijn de linking pin. En zij zwaaien ervoor op het moment dat er wat speelt. En wij als contactwethouders, maar ik ben contactwethouder van een Singenalwe dorp, maar ze bij mijn collega's dat ik. Dan zwaar ik voor dat we mijn conversatie die beweging brengen. En meidje. En op het moment dat we wat heren of zorgen of wat dan ook. En dat mag terugzetten worden in die organisatie. Daar binnen zij gewoon goud in. En dat juist ik weer waarom. Kramer zeg maar de dorpencoördinatoren naar Den Haag geweest. Ik binnenlandse zaken vind het heel nieuwsgierig. Hoe kunnen we die leverheid? Maar daar gaat het om. Zelfregie, daar zit de FNP ik voor. Maar die zelfregie, ik werd op het platteland. Hoe kun je dat vasthouden? Ja. Nou, wij verkeeringen straks. Wat bij de speerpunt van de komende 4 jaar? Want ik heb even het zocht naar je programma. Dat staat volgens mij nog net op internet. Ik wil alleen nog een orde vinden, nog net een naaien. Een beetje let vind dat trouwens. Maar kleer, dat is on-RP denk ik. Wat zijn de speerpunten van de komende jaren? Nou ja, als je zei uit het let, maar dat is natuurlijk van op het moment dat je losgoggen, via de socials et cetera. En dat letten we natuurlijk echt mooi gestroomlijnd, letten we het dan naar boeten brengen. Maar we hebben al een aantal speerpunten die ik hier nog benemen ken. En dat is onder andere wijnen. Wie zei ik wijnen, we hebben wijnwollen. Nou, dat houdt in, wij vinden het heel wichtig dat de mensen in hun eigen dorp of wiek wijnen blijven kennen. Dus wij zien je en die moties ik oornam in december, om voorrang te krijgen, bij zowel sociale hierwend als bij Nebouw Keerwend. En dat kan, want je kijkt zeggen van ja, je roepen wat. Nee, het kan. Je kent er natuurlijk prestatieafspraken met de wenningcorporatie. We hadden het al niet, mijn pilot vind ik weer, maar de FNP wil het graag nog verder uitbreiden. Hetzelfde met Keerwenden, kist dat bij de projectontwikkelaar. Nou, bij Noorderstek hebben we een heel mooi voorbeeld. Is in Dorkum. We hebben 110 wenden en 94 mensen komen draaien wij. Of uit het dorp, of uit de gemeente, of uit de regio Noordoost-Friesland. Dus dat kan wel heel goed fungeren. En aan de andere kant zei ze werk van, wij vinden het heel belangrijk. En dat dus tradities blijven, dat ze blijven. Dus dat vinden we heel belangrijk. En die regeldruk, ja, daar willen we wat van vinden. En de zie je weg dat nee. Dus de FNP is echt van mening. En dat die regeldruk weg kan. Veilig is altijd voorop. Maar die machine van, ja, hoe kunnen we dat naar beneden brengen? Ja, even als afronding. Wat wordt die slogan voor de komende periode? Waar maar de mensen op FNP stemmen? Wat is dit zo? FNP bouwt verder.